Oh, kom maar. Mevrouw, mag ik jou even wat vragen? Je hebt je hoen. Ja. En dat mij er normaal gesproken mij de hoen in los. Dat stukje is een losloopgebied voor u. Klopt. Maar nou zeg ik direct een bjotje op hingje. Oh jee. Zo'n je wil onthouden maar willen. Hier is snij een hondje, is hier, die had je vergiften en die is deergaan. Binnen jou de bot van schrokken? Nou ja, je leest het wel eens in de krant dat er zoiets gebeurt. En ik vind het ergst voor die hond zelf, uiteraard ook voor die hond die dood is gegaan. Maar ik denk, ik moet een andere plek opzoeken, want dit is een hond die moet loslopen. Ik ga er niks van. Het is vanzelf, ik zit hier als een speld in de hooiberg. Je moet daar vallen als je wat oren in, maar het is bijna net het waan. En dat had vooral met de meisjes in dit bosgebied, ja dat is hier besteld, ze hoen mij ook al snuffelen, want daarvoor is het correct. Dus je krijgt die snuffelgebied, dus ja, je vindt het eigenlijk bijna nooit. Vergiftiging is hier net helemaal vreemd. We hadden het weidevogelseizoen begint ook een beetje. Het roofvogelvergiftiging komt een beetje in beeld. Juist in deze hoeken we iedere jaar constateerd met roofvogelvergiftiging. En dat we nou zijn van, nou dit nemen we wat serieus. Dus je denkt dat de deadline is terug in die roofvogels vergiftigen wil? Die komen ze gerut. Moeilijk om dat zo hard weer te zeggen, maar ik denk ja, toch wel een beetje denk in die richting. We gingen zeker in de politie direct niet schakelen, de betrokken instanties. Wat ik doe, we hingen hier direct de bjotjes op. En dat de meesten toch vregen werden om de hoen online te houden. Dat ze net het risico had dat de hoen snuffeling gaat en onverwacht zonder dat de baas het shot toch wat opiet.